Mijn naam is Marnit Reutsma en ik werk hier bij het resort als adviseur Friese literatuur. En ik heb hier mijn topstick in handen en dat is het Oeralinda boek. Het Oeralinda boek is een heel nieuwsgierig boek. Het doekt op in de 19e eeuw en dat heeft vooral te krijgen met de taal die het geschreven is. Dit is een zogenaamde runetekens. Die ben net echt, maar ben zelfs betocht door de schroever. En maar als doel om het ouderliedje te litten. En dat zorgen we ook in het papier waarom. Daar heb ik moeten gaan geweest, dat hebben ze dus ouder maken. Al je dus als onderdeel van de grap om te zien te litten dat het een heel oud boek wezen zou. Maar onderzoek heeft uitgeweest dat dat toch net zo is. Ik kwam voor het eerst in de depots van het resort in 2011. Toen ik dwaande met mijn profielwerkstuk van het ateneum over hetzelfde Oeralinda boek. En toen ik hier voor het eerst kwam in het resort wist ik nog net dat ik een periode later bij het resort werkje zou. Het is nu 20 jaar het resort, maar voor mij persoonlijk is het dus eigenlijk een beetje een jubileum van 10 jaar het resort. En daarom is dit Oeralinda boek mijn topstuk.